Song piji konima, na den piji fufuruma. Teden abi you fa no du den tongo strapule ki oru. Alasani di de pramisi, na fu oru you so sweetie. Teden bow den bigi oso, yetane new camera oso. Teden bow den bigi Why did you make me? Lola Bosco Moro Faragino, Tatka Abe, Pocho Jackson Nadoro. I've got to laugh. The English brand and his This is something for you, the lovely Pocho Jackson. Attentie, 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 are you ready? Grote Rumble Mix Show in Nis. Voor het eerst in Suriname, are you ready? The king of reggae in Suriname, Bob Marley in Suriname voor het eerst, Ranang Ude. Verder in het programma, dit mag je niet missen, wie staat voor het eerst? Elvis Presley, the king of pop live, Fats Domino, the Pointer Sisters en ook nog Heintje en Wilma uit Nederland in de show. One more time, Bob Marley, Elvis Presley, Fats Domino, the Pointer Sisters, Heintje en Wilma uit Nederland, dit mag je niet missen. 31 februari, zaterdag 31 februari, Anthony Nesty Sporthal, vanaf 6 euro. Kaarten 50 Golo bij Empire, Afros en bij 7-Up Fabriek. Dit mag je niet missen. Iedereen op naar Nis, Orga, naar Alphonse Nangadoro. Come and see it. Drijf nou. Bob Marley, Elvis, Fats Domino, Pointer Sister, Wilma, Hank. Wie was slim en loop? Wat drijf? Maar bel gewoon naar studio. Nee, want if dat zo, dan ik bedoel tijd zaken. Hallo? Ja, goeiedag. Met Paul? Ja, u kent me niet. Nee, maar ik heb zo net meer een spot, hè? Iets over Elvis. Ja, Elvis. Ja, Fats Domino. Wanneer komt 31? Draai geen bakken. Alsjeblieft. Ik pot het wel eens geven, no? Ja, want ik ben nog hier Alessandro Sofini toch mee bij dat bakkajari bezig, Hark, toch? Ja. Oké, je bent een schat. Oké. Wat kost een kaart? 50.000. Is het Surinaams? Oh, 50.000. Is goed. Ik luister, ja. Dankjewel. Doei. 50.000. Ah, nou is sport toe. Ik moet guarden, maar het heeft me winst. Sam zei, de manier dat dit is allemaal krasi. Nou, kraas door, ja. Very boy. Jadi dia Messi di kalau sik. Kita berada met timer ya mas. Uite ya berada mira nano smayo. Ya toch? Gimana? Dus ama temi tak ama usen wasan gamma isabitok. Dus dan meluku tak fa masen wa lekker jamma. Nee onderschep. Wis afu. Wis afu tak. Nou luku kwa you troichi isabitok. Money boy, de ma let ya. Mas money. Money ano alama money de fano du ya. Maar is dat zo'n probleem? Dus we zijn maar money toch? Maar net time me anu. Maar net time. In een plan toch? Wat plan? In een plan. Je moet zeggen, kijk toch, look say doen en zo wie zet die voor Monica make money. Ja, maar in sabota money konto toch? Dan in dat vijf plan. Je moet de money kom. Money ne kom. Ja, money ne kom. Asam na amma money is abi maar even op die sanda betok. Asana so ogri asana me ke denk ik do boy fugada yo. Ben wat so dore. Hey, op radio op Timor tranga da pa. Die money no de yo atipo boy. Oni. Atipo asana relaxing na libi isabi dog. Amoni serve doro yo one day. Ja petara mas, ja peti. There's a place in the sun where there is love for everyone. En mevrouw as mapagong. Where we can be. Hey, that's my up. Hey, good. That's my up.
Bakara confiance, man. Hoi, dus vanaf daar jongen kom je dan, hey. Dat is ook geen zultje, güey. Ik de man, dat is hier, ja. Ja, maar de maat allemaal money. Maar met sorry toch? Je tak money dan nog. Hey, Boka. Wat zo? Bob Marley kassen na Elvis Presley alas pasok. Hey, als de man staan Put a man tap KBC. Put it tap KBC. Put it tap KBC. No, put it tap KBC. Alsjeblieft. Put it tap. Ina jere safe sa jongen. Bob Marley, Elvis Presley, Fats Domino, Wilma. Put your akitori. Fats Domino. Wilma, Heintje, allemaal. Stranga. Tem, milo bab zien dat hij in een zien dat nooit, no. Hey, no man zei dat ik Bob, jongen. No, libi Bob Wilma. Hey, dat snap ik ook, hey. Bob Stranga. Hey, Maar Wilma, just geen tam, nee, nooit zien Wilma. Tot dan, wat heb je nog voor? Dat zei ik het. Ik ben dat ik... Wat zie je wat? Dat is het. Maar fai sabi. Para radio kan ik bellen, zie dat ik het draaien die bakken dus. Wacht, na Okon nu. Attentie, are you ready? Grote Rumble Mix Show in Nis. Voor het eerst in Suriname, are you ready? The king of reggae in Suriname, Bob Marley in Suriname voor het eerst, Ranang Ude. Verder in het programma, dit mag je niet missen, die staat voor het eerst. Elvis Presley, the king of pop live. Fats Domino, de Pointer Sisters. En ook nog Heintje en Wilma uit Nederland in de show. One more time, Bob Marley, Elvis Presley, Fats Domino, de Pointer Sisters. Heintje en Wilma uit Nederland, dit mag je niet missen. 31 februari, zaterdag 31 februari, Anthony Nestie Sporthal, vanaf 6 euro. Kaarten 50 Toesoengolo bij Empire, Afros en bij 7-Up Fabriek. Dit mag je niet missen. Iedereen op naar Nis, Orga, naar Alfons, naar de Wacht, Mr. Ni. Bob, mana banku dusung. Esang Bob de man is in na show. Banku du san no money jongen. Bob. Pefen ba. Boy libis ma jongen Bob. Lupu nesi no man boro, no man jompo. Maar Wilma den na show tu toch Wilma. Banga Heintje. Mina, je bisa smart bou tu toch. Hey. No, hey, mina Bob bas. Hey. Ba mi dape. Elvis hello me. Awi samsa mi dape. Power Doro. Maar banku na drimal banku. 150. Na drimal banku bas. Maar Maar dat dat is na so sa karta. Bij zijn niet zei. Boy, Hoe dat nou een probleem hè? Met bij een kwart jaso. Nou, liever tep en niet zei. Maar een banku de man na 150. Dus in bereken 150 in bereken tak nou in zo'n Hey. 3 barki wa van nou doen. Met tegi if mi no go na presi. Dan no mi horo boy. Maar Yere no, let's say ik heb sa. Yere bas, mo juwa studie. En dat uro kanga mang. Dat wa fro kanga mi. Yere sep sabas. Ma wa uru waterleiding pas. If you talk be fenamo wa yarte. Boy gado me mi no troe. Dat sam sa da yo sera sati. Sei. ano Doro. Yere bas. You of yo teka mang. If you talk, a waterleiding pas je potenai borsu. De koiri gue, isa plek van de waterleiding mij koiri. Meter op naam, hallo, meter op naam mevrouw. De koiri gon na jari, tas mau kari kong. Tas ma kari kon na jari, da via check no mo. Luku sas ma abine ose me kon rondo. Ifiri, dat is een video. DVD, bas. Hoe de binnen? Ja, maar dan fa te kasanas ma da oso tok. Wo gue bakar tok, wo observeer tok na aantekening in Mekki. Dat bakar dat wel lus go. Voorbereiding van operatie. yes, ook. Voorbereiding. Voorbereiding. Maar dit is just studie, maar luku no. Oké, dus dat je go, dat je noteer, dat je kon melden nu tok. No tok, bicara idee tok na man, so go fa yo go Nou, tok. met alles aan de bicha. Maar Bakit si na flexi. big mi kan Nou, you boom. na pa mo for Doro. Nou, dan motie mi tak mi jote toch. Maar dan mim go. You have one more serieus kwestie. Hey, er is stuk visie ja. Ah, Na you, hey. hey. 100 man. Er is stuk. Plus die ready man van de ready man en furu. Hey, zij denk ik sana dungru kleur, maar like me. Ja, dat mij denk ik vis die toch zo dat je door na jare dat je beetje beti terwijl de man dat No, maar na sana tok na dagu me vrede bas, jongen, hey. Hey, pedagogue wolo se obji, pedagogue inego. Klaar. Maar uno opereri na birti ja go, tra birti. Zeker toch, trabirti Parer toch. ja toch masabuja. Masabija. Masabija toch. Maar dat pas, maar dat voor kan. Ojia man. Nee, maar dat sami mweri, want fa ma mweri. Deftig.
Deftig bas. Hemd en broek. Ano say pod ja. Meteropname era. Yun ang meteropname. Meteropname bas. Ay, mawala nga mo MP boy. Mo jiwa mooi buku. Ay. Koiri wan pen. Ta klari bas. Tigo wansan no afenak na por. Klap. Mevrouw. Waterleiding. Meteropname. Er is stuk er. Ay. Meteropname. Dus je ja, toen nonchalant maar ja, kom binnen, kom. Nee, dat ben je vind denkbaar. Zij zat dat kom binnen, ja, go, want dat is niet luku. Nee, check. Af je wat kan lonta also? Dat met luku san den Nee, luku san den sei. Me kan En je met schrift alasara bas. Dus dan met je dat je uno da later we opereer. Opereer bas. So door na also tenno dena. Wat televisie achter Hey, deur rechts American- links met qua tekening. In Amerika wan DVD no na 560 barki. Wat drift den zo. Nou is karta me Yes, era man barki. Yes, era man barki. Non go sera dir no se no fen seri. Barki. If alasan waka voor ons planning. Mensen zo'n miljoen serie. We tek den drip change agotu. Mi fen tak o tak furu jongen na go Man go. let maar let ter Tak zaken. furu. Tenno de ter zaken. Hey. Hey, maar utak was zuiver. Hey, mi fesi er een stuk boy. Hey, mi fesi er een stuk. Koko biti teka pas era pa. Hey! Passa. Hey, goed de beno. Son pidi konima, na den pidi fufuruma. Deden abi you fa no do den to mostra pule ki ouro. Alasani di de pramisi, na ori you so sweetie. Deden bow den bigi oso, yetanen you prasi oso. Deden bow den bigi oso, yetanen you camera oso. Lugu den bong den konima, so wana den bigi fufuruma. Lugu den bong den konima, so wana den bigi fufuruma. Son bigi konima, na den bigi fufuruma. Deden abi you fa no do den. Wat teka pas ja. Hè? Ja, zo bigi. Wansa na mal yere pedago de unego dat No, maar dat is If u god dago de kogwe. So dra mi wenki kogwe. maar dat you nom tan far af me. Mi delet na me hor bok di toch mi delet. Dus tu oso verwijderd je dan. Dat je timer me. So dra wan sande af nak mi wan Oké, jengen. dus zodra mi doro, met naki, met klop of sang, met karnesma, Ja. dan met tak waterleiding. Waterleiding. Meter. Meteropname. Oké, dan met noteer. Lugu let mi si misschien teka. Wakkie. Ja mam sa. Ko snap ko, is dat niet. Ai. Oké, zo toe ik Dati pa waje de. Misschien teka pre aso lek dabe chasani. Oké, dat wil ik. Kogwe anga nefa piti man. Lugu da mo tek bok ja. Ja, zo je breed. Mok nap ja so. Oké, Ina fuspang. dat mogen we. Wis si mine luki dat me ideen mi fisir. Oké, hey. Hier maar we met kwam bas. Ai. If skoutu chisunu. Wala malay ko tasera. Wala drie we teken. Uno me, huh? Maar no deso pessimistis. No, waka. No, maar ko tak desa ta fesi. No, you roof takas no na handle. Okay. That's my chic ba. Mo ben goja. Ben komedia me hol bok di ja. Oké. Ini begreep je sa. Dagu. Kugwe. Kugwe pasarela. Klap. Hallo. Klap. Waterleiding. Hey, Samsa. Jens. Met kar. Kugwe daar no de. Tao so next. Maar you say vier takasan no one yon. It's to also dagu. No one's man no de yon. Go. Aso den sani alle bekennis moeilijk. Ko do asan watra de no. No, lu kuta ti deu. New plan. Kom.
Klap, klap. Klap, klap. Ja. Oh, dan mevrouw. Waterleiding. Meter. Waterleiding, Ja, ja. meter. Gaat u gaan. Oh, kan doorkomen, no? Ja. Oh, ja. Ja. Apa meter jadi? Oh. Dinosaur up next jaar. Daarna next man. Hey, hoe pek hier? Next no. Next no dape man. Dus je want hij maar also legi. No, next no tibroko radio nanga. Next no de jong. Hey, ko doa san dis one trade boy. O godoro, hey man ook begin. Hey, mischi, hey. Die dan ook ongeluk die, dat die dan Zat geluk die is. Dagu. Assassin Baka dat no ons man eko. No ons man no den. Laatst we nakja, en van no luk dan no luk. Dat ja leti, we nakja, kogo ja. If dan no luk dat je go ara, dat je weer een MP dat je go nowhere. Oké, ko begin nakja. Klap. Isa breng dagu ne beti, breng dagu klop. Deno bar moro. Sama se hey. Breng dagu ne beti. Na feel do osok bar. Laatst we wo bakaja. Klap. Opname, hallo. Ja, waterleiding. Meter. Ja, hallo. Meter opname. Je kan doorkomen. Ja, maar die honden, mevrouw. Nee, Betty, meneer. Zeker? Ik kom eraan, hoor. Die honden toch, de beblaf zo net toch? Nee, luister, ik was net van plan te vertrekken in Oostang. Maar daarna, Betty, ze bijt na. Lauw. Ik ga ook. En voor mij kon om John Bani. Ano te waterleiding. Jawel, kijk, kom zo. door, ja, mooi. Oh, ja, ik kapa zal- meneer. Enough overtuig meer. Ja. Als er staat something weer, ja. Ja. En sprake is waterleiding. Opname. Opname nog. Ja. Een meter, denk Ja. ik. Oh. Ja, ik kan pakken een meter. Hier En zo? net niet mogen we toch, meneer. Oh, mami bogue. Ja, ik zou vertrekken. Oh, ik ga weg. Ja. Oh. Baka mi wonder, niemand is meer thuis, toch? Dus dan mi bos rond, toch? Oh, de trasmano de. Nee, ik ben alleen woonachtig, toch? Oh, je woont alleen hier? Ja, baka mi weet dan. Oh. Er is niemand meer in huis, toch? Oh. Ja, de chicken beetje, meneer, ze zijn allemaal weg. Ja. Oh. Maar ik moet tegen een meter opname. Ja, aan deze kant, no, maar. Senhor. Oh. Dus, Ja. mami white dan. Mi white dan. Oh. Ja. Maar dat mama we vaak uit of zo in het, hè? Ja, meneer, de baka kijken sa harde tank, meneer, begrijp je niet? Dus, in bereken dat je kies met je AOV. Oh, Ja. Ang aming pension. Ik weet niet, want euro lang. Oh, dat je teken dat je pota bank. Baka no sarion, is niet genoeg. Dus daarmee doe hem tisa niya misro ko pek streng. Oh, streng ook? Baka jongens maar lessen toch? Oh, ja. Dus daarmee drinken je denk, begrijp je niet? Daarmee me kwam chimoni. Ja. In ons tang. Oh, dus AOV money en AOV money en Atriki money. A pension money. Mga pension. Ja, ik was werkzaam naar land, begrijp je? Baka pensioen de noti, hoor. Ja. Ja, dus dan ook dat met drinken hier en daar, tot laat met drinken. Dan baka dat met stangen, dat geeft me toch? Dus dat eigenlijk, dus eigenlijk, dat mami bijna niet daar of zo? Nee.
Baka nga de forma de waka ayuwa me vertrouwen. Forma en waka vaker pesanjang begrijp je niet? Oh. Dan leta faya. Zodat die denken, denk eens maar de no, zodat laat die radio hard aan. Oh, dus lek van alet no maar no as man niet zien dadelijk. No man, jij alleen weet het. Je bent net baka niet. Als je het in forma. Maar dan laat maar meka also dan. Laat me komen, boy met Tammy. Soms 11 uur, soms 12 uur. Laat die Dus me deed komen. de ine, dit toe? Helemaal niet hoor. Alleen dan je baka de noti de note. Noti, maar met hoe check aan meter wat me ook goed hoor. Ja. Maar dat alla money so dat te mami kies alla de money dat die da. Ik deponeer, meneer Potambang, die bakka's in het is nog een drop rente. Met deponeer hem hier, begrijp je niet? Dat ine vrede mami na also. Ze mogen contacten, ze mogen samtak ja money ja. Maar dat ima boon presin na also. Ja, met je brengt van 100 met mijn poten nog. Oh. Ja, met poten 100 alle de met. goat san die sama me weer in moest. In moest Ja, weer. bakka de normaal teken, bakka is de normaal teken. Begrijp je niet? Ja. Maar ten tranen, je komt uit met je salaris. Nee, niet altijd. Dat is aan moeilijk. Ja, mijn viering die Ja. jongen. Als aan moeilijk. Dus misref doe alle soort hustle. Ja. Dus alle soort hustle met doet toe mami, want misref ne. Ja, mijn viering doen Ja, ja. de jongen van nu. Ja, misref en Look hier aan meter net hoor. Oh ja, ai da grong altijd. Ja, grong. Ja, dus wat meter is. Voorzien hoe we pot den lok toe man ook. Oh, waterleiding bij daar loopt toe. Ja, vroeger. Oh, vroeger. Ja. Maar dat zeker dat druk net dit Nee, op het nee, agro. druk op het Mooi. Maar denk je, er is prachtig van jullie. Ja. Mooi. Nee, mami. Baka maar Nee, veel nou, pijn als je dat naar mami white tang is. Die white tang is niet veel Ja, hoor. ja. Mami, mo make them man kompot wan deksel gi. Oh, mooi. Ja. Mo make them man kompot wan Maar mooi dat de deksel jongens gi. zijn vriend sana kan gebroken. Ja. Begrijp je niet? Oh, dus dat mami, dat make je pot alla say, die vereisen, is je? Baka is gevaarlijk, de chint meteen, is gevaarlijk. Voor pota is er in een hero zo, begrijp je niet? Ja. Want dat voor mij nemen kon, maar dan ook toen even een brandbroken, dan kan je niet eruit. Oh. Vooral van mijn oren, begrijp je niet? Ja. Dan loop dat de jongens voor mij, dat de pot want je niet babaka no fasie. Is niet vast hoor. En die vereisen. Ano fasie, ik kan poelen gewoon. Baka kijk even haar ja, mijn ongo voorzering, maar even haren. Ja, maar je Begrijp dat schroeven nog, ja. Ja, even haren uit moppen. Is dat de jongen wat hier slapen, toch? Oh, hier. Oh, Ja. ja, naar mami camera. Ja. En ja, mensen, dus dat even een probleem mag voeden bij brand of eventualiteiten, moeilijke zaken. Dan met drukken, dan ervaart nog. Ja, maar zie die Dan ja. met aan. Maar je nog met alles masabi. Nee, No, met alles masabi. Dus maar de san is na betrouwbaar, maar in trauma, ja toch? Want ik heb waardevolle spullen erin. Hier nog? Mi moest stappen. Oh, in de camera no? Ja, Oh, baka vanaf a bedi na zo. Nee, ik heb ook een DVD en een video. Oh. Ja, radio, cassette. Maar mami, heb een kluis wel voor pot den goat san niet toch? Ja, dan mi nog met voor grap hangen. Mijn pont neemt gewoon in een bakje, dan met schroot aan bakje toch? Ook hier in de Ook kamer. hier in de kamer, anders aan mijn pont. Ja. Ja. Ik ben Nee. voorzichtig toch? Ja, zeker. Veilig en- Nee, dit is Ja. Maar dit is misschien denk je aan jongen ja, van ja. je kost om je lopen Ja, te dus leren. daarom ik tak toe me met de man kom met kasan die mami. We lopen van je mek aan gaan. Ja, is goed dan mami hoor. Oké, mooi. Prachtig. Dan dat zie ik u wel, maar met de man kom met kasan die mami. Juist, Ja. mooi. Ja, ja. Respect je boy man. Ja, is Mooi. goed dan. Ja. Doei. Maar ja, netheid, ik hoe de massa op zo'n man de teken dienst, ja. Voorzichtig hoor meneer. Jawel. Ah. Is goed dan. Mooi. Heb ik dat gehad, dan gaat dat naar rekening vanmiddag. Heb ik geen probleem, maar van papieren kom ik op paaien. Zo. Even sluiten dan je op boei. Luku jaso mas. Maar dat zijn sorry, kom wakker door Ik kan zorgen gewoon als man no de.
Dus je hebt heersen onder controle. Luku no mi noteer alasan tok, o latas my ka oso, o latas my gwe pas my roko. Mi no baf luku ni teens gwe na oso, as magi ma her schema. Veilig. Ja so na kon yes kop laibas. Open goal. Met tegi ina dus no de, eigenlijk no ba u kan go. Mona, Ja toch, want san lai. Wat krap, alles As aan ma te teki. mi tak di, as ma sor mi pe mi ka waka. Ja. This not. Jij bent wel een goeie. Hey, dus Jij bent wel een goeie. no man afir dat mi be aptak a gelukkig kuke kong. No, je bent broko saka. Je bent broko saka. No, naf test you, naf test you. Tide na undi. Yere ma no go takanga Benny. Kogwa Benny. Huh? Hey Benny. Benny. Hey. Nieuws. This. Zeg sa. Hoe koffer. Alleen hebben we jou hulp nodig. No. Pas. Sakatori jammer. Dus a eerste oso, Ai. dat da go blaf. Ai. Da gratik mo po. Sabi tok. Boy vis spirit broko na pera man. Kogwa mi taksedo. Ak ma efisa, da go tu isabi tok. Dat tweede Para oso. pa money de. No. Arkatori. Tweede oso no. Smano de. Do beri ka tak ipsa. Isabi tok da mas begin bruya tu. No. Mas begin bruya, begin bruya. No, mi hoor leiden straks jeng. Mi ten tak we go doro. Ai. Da derde oso da go. Da. Was ma ontvangen no, maar next no day na oso dat bas. So, Legi. ai. Boy vis spirit broko baka. 4 keer scheepsrecht jara bas. Ai. 4 keer scheepsrecht. A pisto doro na tra oso da me komitanga wa grandma. Sama si. Grandma tita feda net oh my gwe. Da oma kar ko se begin leg wan losa. As ma da ben luku dis seref tak na wan nep. Isabi tok yara as ma ja. Yo. Oma chami go baka say make me take opname mooi da oma begin leg me uit san den na oso. DVD. 3-in-1. Wan grandma. Wan grandma. DVD, 3-in-1, video, TV, 27 inch, ventilator. Paypot ding. No, mi no tek. No. Uno tek de ete. Lu ka man. Ya fai wan ga show. No. Unka, you know talk want. Luku oma ne ta, so luku mi teka hier schema. No, Aha. mule asma no de, Aha. asma konte tama marabaka. Ja. Dus eigenlijk, if you go no, go poer den sani, da u de binnen talk. Jere. Go pour den san fa. Uma vervoer. Uma show den sana anu. Kroi waji no yepi na. Wo krap ala sa A her also i kan teki, a her Her also. yari dis ala show we luku. Pick up wa van odo. Wan pick up, want Ja. birti, u checking, birti no de tu. Des maar dat nee, des maar her Ja, ding. birti dat ben Dus open gewoon goal. elkaar rego, isabi talk. Ik vind we er jong. Ja, maar pick up toch? Pick up no probleem. Pick up. Te veel van pick up. Pe mo fene yo shitori. Bas mere ko te kuja. Uja ite. Uja Wacht, dat weet hij, maar wacht, niet toch? wacht, wacht. Asana, Basmere, kote operatie hier. vandaag, naar direct, Hey, naar direct. met te kuja utanja. Oké. Apart, ovenera. Just rapu. Oké, maar dan hier nog. Maar dan ko bigi na kaberekening no. One DVD na omeni. One DVD. If you want zeggen snel puro dat we onom zeggen san ko zeggen in euro. Ai, dus a DVD. Voor barki euro. Voor barki euro. If de jugu if de mempep dat we zeggen kan 3 barki. 3 barki. Je dan vrede kar bedrag die nes maar de sanaf uno no. 3 barki moro bu wanda ka prata ma wawa euro tok. Voor 3 barki euro. Ja tok, wawa euro, oké, 300. Oké, oma tak wan 27 inch TV. Voor het amati. 150 euro. 150 euro. Ja, 150 Da alamai kis banku. Banku. Oké. Alles aan gedeeld door 3. Ja, toch? Ja, Dan toch? lang we door 27. Oké. Oma tak ventilator den na also. De bigi wan van ons mi. Staande. Ome. Zo poti. Am deel door 3 jaar. 3 cha. 3 euro. 3 cha. Ciao de man. 3 cha. Oké. DVD. Video. Video. 2 barki euro. 2 barki euro. 2 barki euro. Video. 2 barki 210 euro. 210 euro. Hey! Hey, PVN! Hey, PVN! Ka boys, hey! Hey, PVN! PVN jongen! Pe fene, mi sa ta ko aksa che. Ready? Mi sa ta ko akseng. Dus zij denkt sa. Dus net wan kill. Dus jong, dan met tegen karaoke met die sakti man. Net aan mij gwen nou enkri. Na mali bawa ji dra. Inolau. Maar dat is op tak jouw probleem. Hey, maar stop Hey, maar is dat zo gaan doen toe jong? Toe leiden Sani toch, dat user desa. Uka sera her pick up toe jong. Ja toch, her pick up go. Oké, hey, Sani. We kan mappen. Ama we kipe. Ai, kugwe. Hey, this not so for boy. Hey, na top. Ai, tu tem tiso no. Check.
op een poort. Ika op een poort. Ika op een poort. Giacomo. Chago. Puso? 17. Oké, hold it up. Pomp on tram. Hold it. Okay. So, so. Doe gewoon. Sabi toch, doe gewoon. Dat is mij. Sabi toch? Ben. Ai. Hier, ai. Gewoon Skoda. Ai. Ja, goeiedag. Ai. Lekker. Hoor je, potem buat. Verhuizing. Amas na €3 ama beta kiara. Zet des aan, is goed vast aan. Hey, foka, ano nga sansi? Wat hij was er apart. Oh, okay. Hey, mayere no. Tok tende o kadring wa biri tok. Isi biri na eska si tende. Ay, kadring wa biri ko. Obedi lai poti na we dringi. Ja, o kadring. Hey, Benny, say denk je, wat ga sturu? Alasan wete. Sige futu fosi gon na ma di bas. Sige futu fosi gon na. Welkom. Oi. Foka hadi. Lai. Huh? Maar dit is uno seriara. Maar op tine fiara. Uno sera dis mo gap tine fu mi dis tok. Ama over tok. Hey, kom mijn partij te jong. Du kom mi fen het. Hey, no. Hey, wat drinken we aan? Ai. Tok hadi de. Huh? Kouru biri. Oh menya, me bita. Menya, me bita sa biko jong sa. Hey, dis na so verjaren. Faso ala preskai wa. Te roko tok dem drink. Ai. Ya check ayur. Ibung. Ada no span mi abalay den dape yongo. Mas mataki tok. Logo. U kan do gewoon. Sabi tok. Dasan ne fall up tok. Don sorry. So we kan na liever u ko liever want Sami tof jan uno na. Sa verhuis. Ja. Ay, Frosito. Mo oma tok, mo oma. Frosito. Monta mai luku tok ayer sama sa ponsa yon. Ana no idee. No, a façon mai luka ayer sama sa abuita ka mata ke oma. Udringino koka. No mo na fet klare tok u kan gwanga batra tu tok gwanga de check sasto. euro no me fora sente e check ayur. Okay, kugwe. U kan gwanga batra so. Gwanga batra. Spanex. Ali badoro opo. No. Tapamang. Isa fato? Ja. Okay. No, this is by Fursan yo. No, I'm Fursan yo. Look at man. Mo pangalan comedy da tam tapu man. No, look at my man. Hey. Peppa piraf dessa, de Peppa. No, mas não me suco papel, não me ei, serious. Abuna. Não, era Abuna libe. Calibe. Serious, ik voor Jabani. Kijk mevrouw, Kinderfietsen, kijk, je bent zwanger, alles. Serie. Kijk, Wat kosten die dingen? dit gaat mooi passen. Dit gaat mooi passen toch? Waar heeft u dit spullen? Nee, dit is. We hebben ze gehad toch? Uit Holland toch? Is een boenkopserie. Nee meneer, ik doe het. Garage sale toch? Waar zijn die papieren? Papieren. Hey, laat dat ding hoor. Hey, Laat het. Want als je het zou kopen, zou ik je die klompen gratis geven. Laat het. Dit is op zijn garage sale. Jong. Dit is mascaring. Dat is een televisie staat niet nog Televisie, bij. alles aan die gratis, kom bij. Huh? Abuna libe. Hey, Hey, ja from Kogwara. Ik ook wel, als er een soort van ja, ook wel. They start no. Lusu. Start. No, dat is zo weer. Ja, weer maar kook. Andere locatie, extra locatie. Hey, vamos op een apel. Santiago.
Tiago. So now she want to smell our break, Yara. So she want to smell our break, is a bit of. Hey, what about to Sunny? Libe. The master sort of money, the master money, kugwe. Him look who the man the bow boot up. Okay. Hey, Samsa. Wagi fire. For wagi fire. Cause we only laundry young. For only can laundry, jaso. They talk that my benefit. You man look up out there now. The fire way, no man way. You man me come. Ateki. Okay. Madame Lomé pour ça. C'est d'où, Samsa? Samsa. You man uno defa. Já fire to. Luku snel, naka man check carburetor even snel. Mana ko pus don't push en top. Man pus en kopete we goto. No, for me no, sani machine problem man. Mas wat wagi ye furu lo wagi tu nga af tank nga walo. Areka. Me dá mas na first time na kondre yun. Pas. Hey, timer. Nade kill to. Ona jadi mai de. Nade mai de. Ini si pode. Na pos jato. Ona pos. Ei, dat di seji des ma moro bribita ino ka abdre ai fuse no pos. Ofendeng to. Mana Check a machine, check a fout jam de basic série. Na first time fast assim. Ya ma e fu série na o ka te contra wa di goeto do Libenja. O Libenja to. Im check a machine. This na battery to. Na first time the sun is shun. Hey bro. Me kamanku. No damo me kata. Esman ka pai. Luku ma eta wipe saja tu to. Ai. Mister. Ai. Uma caracha sil, vai ser televisivo, vai ser sturu. Sabe top. Sani ine pai. Tu pode tinha que então, asa no fita from moi to. Ko mo fita tinha. De abi super. A televisivo. A televisivo ai. 400 euro. 400 euro. Amano furu. No, sa look at my man. Jaden. Ya mas é kiro yung sa. Mas na first time. Hey, if I'm on stop, if I'm on Airbus, I'm going to alasan director. Ai. Ina pa ina. Garage sale to. Lomita mano ama si neo sol yung. Ina ba tu sana. Look at my. Ai, vai ser uma tusan já. Vai ser uma tusan papi não vai san. Assim papira. Vai ser uma tusan. Papira, que papira fabrica. Papira asan na tekim teki dai la asan potin na ina. Forma eu faz essa sobre papira. Ei, libasa. Liba. Ventilator. Fits. Bas. Ine pai. On fits. On fits. Afa wale ray fits. Tá aí, né, pai? Pen. Foi okay se ventilator atrás. Ya no ring. Top 15,000 bas. No. Arikal. Não vai amar. Hey Benny. Hey. Start Koshi. Arikal. Ai, start. Samsa. Start. Ameki. Hey Benny, pura top snelle. Hey, talk. Hey. Tá para outro no tempo Já não. sabe aí um. Tempo não. Mas saiu.
A pompo ne pompo op kumal. Oh? Ja, kijk, am kies one filter. Maar mi setting pa mi blazen. Maar nou nog aan jou zwaar, want asan me go jaren. Lugu zou kan vinden toch in tussentijd wel. Lugu zou kan vinden. Hey, daar is er nou toch op die stad. No, uno ser Morocco kwe man. Go. Vou proberar uma lasta. Lugu wajek ko. Ok. Vou proberar lasta hoje. Ok. Vou proberar lasta hoje. Zo niet dat we gaan, hè? Hã? Zo niet dat we gaan. Meka man ko rem ja. Hey. No, wait man. Hey, ama so bay. Ama so bay. Cuida. Ja. Bent u geïnteresseerd in een fiets? We hebben allerhande zaken hier. Het is een garage sale. We hebben van alles. Microwave, DVD. Jullie verkopen al straat, nog? Ja, we hebben een dat is container gehad, maar we kunnen niet alles kwijt. Dus ik dacht van even nog... Waar zijn jullie papieren? Papieren. Oh. Nee, dus deze dingen zijn Zonder eigenlijk... papieren. Daarom is het goedkoop toch? Kijk, PPS. PPS. Het is net of je aan de politie verkoopt. Oh nee, dan is het in orde. Zien jullie die inrit daar? Nee. Zien jullie die inrit daar? Ja? Dan rijden jullie netjes voor me uit. Dan rijden jullie die inrit binnen. En dan gaan we het even bespreken met de politie. Nee, dat doet niet op werk komen. Het was een grap. Het is voor mij ook een grap. Rijd die inrit in. We gaan het bespreken met de politie. Rijden jullie voor me uit nog? Hey. Ik maak geen grap. Rijden jullie voor me uit? Nee, meneer, luister. Kijk, Instappen in we die gaan alles auto. in uw opbak zetten. We gaan alles hebben. Zo werkt PPS niet. Rijden jullie die inrit in. Klaar. Instappen. Klaar. Ik moet dat koken even jassen Hey, toch? instappen, klaar. Ik heb geen tijd. Meneer, ze gaan ons opsluiten, meneer. Ik heb vrouw en Heren, kinderen. het is niet bijkomen. Lopen jullie voor me uit nou? Ik heb geen tijd. Kom. Ja, maar zij Lopen. zijn eigenlijk die mannen die... Hey, nou, je was beginnen aan met de zijn. politie uit. Lopen nou. Show je wel. Hier, de politie. We zoeken het daaruit nog. Als het nou is, zoekt de politie het uit. Lopen nog. Zie je dat? Dat hebben we een show. Dat lukt nou. Ik kan ook kijken naar Bob Marley boy, je kon je gewoon met die. Ai, wel, maar je had me wel, maar je had me. Eentje boy. Straf van ons weer. Nooit meer met doen dat zijn shara. Maar de biggest master heeft iets. Maar dat is goed, dat lukt nog mijn oortjes hier.